u, kijker en luisteraar. Nu wij vandaag beginnen met de Advent. Het is de eerste Adventszondag. En we lezen uit het evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Mattheüs. Lof zij u, Christus. In die tijd zei Jezus tot zijn leerlingen, zoals het ging in de dagen van Noach, zo zal het gaan bij de komst van de mensenzoon. Zoals de mensen in de dagen voor de zondvloed doorgingen met eten en drinken, met huwen en huwelijk gegeven te worden, tot op de dag waarop Noach de ark binnenging en zij niets vermoedden, totdat de zondvloed kwam en allen wegrukte. Zo zal het gaan bij de komst van de mensenzoon. Dan zullen er 2 op de akker zijn. De een wordt meegenomen, de ander achtergelaten. 2 vrouwen zullen met de molen aan het malen zijn. De een wordt meegenomen en de andere achtergelaten. Wees dus waakzaam, want gij weet niet op welke dag uw Heer komt. Begrijpt dit wel, als de eigenaar van het huis wist op welk uur van de nacht de dief zou komen, zou hij blijven waken en in zijn huis niet laten inbreken. Wees ook gij dus bereid, omdat de mensenzoon komt op het uur waarop gij het niet verwacht. Woord van de Heer, wij danken God. De priester of diaken van dienst die het evangelie leest, kust altijd op het eind van het verhaal het boek, de tekst. Niet om die bladzijde, dat snapt u, maar omwille van de persoon die daarin tot ons komt. Het is niet maar een lezing, het is Jezus zelf die in het woord komt. Vandaar dat mensen, niet in de huiskamer, maar, houdt u niet tegen, maar dat mensen in de kerken worden uitgenodigd om te gaan staan. Maar je moet ze wel uitnodigen, want ze snappen het niet meer. Dat in het woord van het evangelie Jezus zelf door de kracht van de geest, werkzaam in de pen van mensen die daartoe waren uitgenodigd, zelf bij u binnenkomt. Het is niet de man die het leest, maar het is Jezus die zegt, verkondig mijn aanwezigheid. Een man staat bij de incheckbalie van Schiphol. Met 3 koffers. Hij zegt tegen de medewerkster, deze koffer moet naar Milaan, deze moet naar New York en die naar Barcelona. De reactie, meneer, dat kan helemaal niet. De man, jawel juffrouw, dat hebben jullie een paar maanden geleden ook al gedaan. Er gingen ook al mijn koffers alle kanten op. Met het lamleggen van het vliegverkeer is die chaos groot geweest. En misschien zijn we nog niet vanaf. Chaos en verwarring was er alom. Geen bereikbaarheid. Hartstikke overcrowded. Te weinig handjes om alles goed te kunnen laten verlopen. Dat is niet prettig in een mensenleven. Als dit bij je binnenstapt, dan denk je van, laat dat maar buiten. Dat is niet iets wat wij mensen nodig hebben. We willen dat niet. Als je midden in een chaos zit, waar moet je naartoe? Hoe kom je eruit? Wie pakt je bij de hand? Wie wijst je de weg? Het is niet eenvoudig wanneer wij in onze tijd leven, met al die dingen die om ons heen gebeuren en je hebt er geen grip meer op. Je zou wel willen, je zou wensen dat je alles weer zo kunt sturen dat het past bij wat je van plan bent, wat je hoopt dat je kunt doen. Dat je zomaar kunt binnenstappen en dat je kunt vragen en bestellen. Maar het lijkt allemaal chaos te worden. We zien het vaak niet meer zo zitten. Die chaos, dat einde waar Christus over sprak in het stukje evangelie. De mensenzoon komt op het uur waarop gij het niet verwacht. Voor veel mensen is die chaos waarin we terecht aan het komen zijn,
want we weten nog niet waar het eindigt. Het is zo komisch dat er maatregelen moeten komen en dan gaat men zoeken naar oplossingen om verlichting te brengen, terwijl men eigenlijk de oorzaak, denk ik, niet werkelijk aanpakt. Eerst krijg je een hele hoop lasten en dan gaan ze daar een beetje van afnemen. Maar de lasten blijven groot. Dat is zo'n chaotische wereld waarin het de een nog goed gaat en de ander komt er zeer bekaaid van af. Het is zoals in het stukje evangelie waar Jezus die tweespalt gaat aangeven. Niet eenvoudig. De tijd zal het ons moeten leren. Of dat wij luisterend gaan leren wat de Heer ons te zeggen heeft. Maar wie luistert daar nu nog naar? Zijn het de mensen in de kerk? Ik hoop het. Zijn het mensen als u achter de beeldbuis die niet misschien naar de kerk kunnen, maar toch nog geïnteresseerd zijn in het woord van God, in wat Christus zelf ons te geven heeft? Kan het niet herkennen, moet ik u bekennen, in de grote maatschappij. Daar waar de grote kopstukken van provincie, land en landen besluiten nemen, zogezegd ten bate van de mens, maar waar die mens wel stevig door aan het lijden geraakt. Steeds meer lijken we vervreemd te worden van rust en vrede. Er ontstaat onvrede en die onvrede wordt geuit, maar dat mag je niet zeggen. Die onvrede die moet je maar verdragen, zegt men. Oftewel, met uw oude termen te spreken, roeien met de riemen die je hebt. Als die riemen heel klein worden en de zee om je heen heel wild en heel groot, dan is dat geen makkelijk roeien. Het is geen rustig vaarwater waarin je terechtkomt. En met al datgene dat je moet doen en niet mag doen, daar ga je mee naar bed. Daar sta je mee op. De verwarring blijft in je. We moeten de verwarming laag zetten. We moeten zien dat we spaarzaam zijn. Alle lichten uit, oftewel steeds meer in het donker leven. Dat is toch geen blijde boodschap. Wat kan men daaraan doen? Nu weet ik wel, we kunnen deze situatie niet veranderen. Daarvoor zijn er andere lijnen die lopen. Maar we kunnen wel in onszelf houvast zoeken die heeft gezegd, ik ben het licht van de wereld. Wie tot mij komt, hoeft niet angstig te zijn. Ik zal hem of haar niet buiten werpen. Er zijn vele aanbiedingen. Maar is het aanbod van de Christus toch actueel? Als ik kijk naar onze kerkdiensten, zeker op weekdagen. Priesters zeggen terecht tegen elkaar, 1 kerk in een hele grote streek zou voldoende zijn voor al die mensen die dan nog komen. Zelfs kerken die op zondag zo min bezet zijn, dat ook daar mensen bij elkaar meer warmte zouden kunnen voelen. Letterlijk, maar ook figuurlijk. Maar dat is nog dun, want ieder houdt zo zijn eigen kerkje aan. En ik snap dat. Waar je mee vertrouwd was, het is onze parochie. Onze kerkgemeenschap. Maar dan moet je wel zorgen dat dat woordje ons ook erbij zichtbaar wordt. U die thuis moet blijven, door leeftijd of handicap. U kunt dat niet meer laten zien. Maar u kunt wel op uw eigen plekje volhouden. Getuigen, luisteren en bidden. Bidden dat wij bij degene blijven die het licht van de wereld zegt te zijn. Het licht van Jezus laten schijnen betekent dat je in de onrust niet onnodig angstig moet zijn. Dat het aan je voorbij gaat, kan ik me niet voorstellen. Het raakt ons, het raakt u, het raakt mij en in ieder die zich klein weet. Geleid door de groten van de wereld, die ons ook klein kunnen houden. Maar wie in Jezus binnenstapt, met hem door het leven gaat, staat er veel sterker voor. En die kracht, mensen, wens ik u van harte toe. Niet dat daarmee al die perikelen en problemen in onze leefwereld veranderd zijn, maar wij worden veranderd. Door hem die aan het begin van de advent binnenkomt om lichtpuntje te zijn. Advent bereidt ons niet voor op Kerstmis. Denkt u allemaal. Advent is een terugkerende periode
die ook via Kerstmis ons naar Pasen leidt. Er komt immers een dag, ongekend voor een ieder welhaast, als je eerlijk bent, dat God je haalt en nodigt om aan te zitten in dat nieuwe koninkrijk, in dat eeuwige licht. Laten we daarom dat vent niet zien als iets met kaarsjes aansteken en boompje optuigen, maar in ons hart stabiel leren staan, zodat wij sterk zijn om het duister te kunnen trotseren en in het licht, nu en straks, ons winstpunt te zien. Ik wens u verder met deze bezinning een stukje vreugde toe. Vreugde om de wens, welke niet ik, maar God naar u toe zendt. Kom tot mij die belast en beladen zijt, en ik zal u rust en verkwikking schenken. Amen.